Knobbelzwanen blijven elkaar trouw tot de dood hen scheidt. Ze tonen het hele jaar door hun genegenheid voor elkaar en versterken zo hun band. Knobbelzwanen zijn grote, langlevende vogels, maar ze gaan vroeg of laat toch dood. De achtergebleven partner is dan echt van slag en vaak duurt het wel tot het volgende broedseizoen voor hij of zij een nieuwe partner zoekt. De eerste koppelvorming vindt meestal plaats in het eerste of tweede levensjaar. Hoewel de tweejarige zwanen een koppel kunnen vormen, beginnen ze vaak pas op een leeftijd van 3 of 4 jaar met het leggen van eieren. Dat verklaart waarom veel mensen een koppel zien zonder jonge kuikens, terwijl ze al voor het tweede jaar samen gezien worden. Knobbelzwanen keren graag terug naar hetzelfde territorium. Zwanen eten zowel land- als waterplanten. Regelmatig zie je zwanen met de kop onder water. Als ze met een lange hals net niet bij de bodem kunnen om wortelstokken en knolletjes te eten, kantelen ze hun lijf en hangen ze als een dobber ondersteboven in het water, waarbij de achterkant omhoog steekt. Dit wordt grondelen genoemd. Ze kunnen ongeveer 40 tot 60 seconden onder water blijven.